En we gaan gauw oor naar onze studiogast. En dat is Germe Visbeek. Goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Je kolom krijgt op de Uze Heuge Stoel. Ik zei, het is krijgt de zeedigste toer. Een beetje op klemmen, maat. Ja, dat valt daar die wie. Justus Hegers, ja. Ja, die weer krijgt hij wat hij. Ja, want ja. daar eigenlijk kennen de mensen jou daar ook nog van. Hè? Van de zeedigste toer. Ja, En je bent oud, nou net oud, zelfs splinterjong. Maar oud-boer en recreatieondernemer. Daar moet nog krijgt even noemen. Wat wie in je bezigheden toen bij de zeedigste toer? nou ja, ik ben er eerst vanaf de bed tot 2000 boer geweest. En dat was hij van, wij molken op meer 130 kei. En ja, daar kwam van die het over bij uit, maar wat meer is daar. En toen hingen we dus die toerziel op een gegeven moment nodig. En ja, toen ben we dus in 2000 gestapt. Maar de melkerij en toen ben we overgegaan op toerisme en recreatie. Ja, wie dat al logisch gevolg? Daar ben je al wat mee dwaan? Of? Dat speelde er in achterholen heen. Want ik dacht, als wij nou net met een bordje mooi moeten dichtlopen, dan weet ik wel mooi om de meesten, de toeristen, dacht ik toen in tussen haakjes, met kijk, die ik even wat zien laten. En toen ga ik zo'n grote wijn op een kop teken. En verbouwen door de Haan in Haarlem. En toen had ik daar het verhaal betaald. In het begin vertelde ik net zo vol, maar op het laatst ook zo wat oorlogen praten achterin. En dan over van alles en nog wat. Over de plantjes en de vogeltjes en wat ik rooide en bloeide. En ik stapte wel uit de trekker en dan pakte ik een plantje en het stekking. En dat joek van de meisje. En dan zei je moet even roken. Je moet even roken of even prouwen. Ja, nou, of in Preo, ja, dat kon ik. Want jou bent een berne in dat gebied, hè? Ik ben een dik bij Maarten geworden, ja, zeker weten. En waar ben je nou? Ik woon in Ooinblaaien. Liet zo'n verderop, maar ik zit dik nog steeds. Maar dat maakt wel, zei ik maakt wel in het zicht blijven. Ja, die maakt eigenlijk een beetje simpel, ja. En ik zei vroeger dan, als wij vroeger Badline, dan zei we de fjordtoer van Ameland. In de slip kwam misschien. Nou, dat doet er nog net, maar hij wordt 4 jaar, maar ik zie hem nog steeds. Maar ik heb hem nog wel zien. Ja, zeker. Maar jouw zuster krijgt jou hier een grote wijn, daar hier de trekker van, denk ik. Ja. En dan mijn meesken, nou, steeds maar de boer op de telefoon gaat hier, hè? Ik denk dat er nog wel mensen van jou bellen, van je ledenboek. Ja, vast. Nou, in de tijd, ik ging in de tijd meestal, nou man, die wijn, die is in je tochtje. En per dag en dan toen is soms 2, vrees draaien, en sneurig draaien en snel is ook wel draaien soms. Maar dan wist ik van vraag weer en ik kon ongeveer 25, 40 mensen in de wijn. En die kookte weg zo lang onder praat houden, dus ik moest zeggen van alles jetletten. Allemachtig. En dan weet ik nog zo, de mooiste tochtjes winnen om zo 4 mogelijk het wat dat te rijden. Dan heb ik wel vaak jongens mooi voor de hekken. En dan leerde ik die jongens eerst eventjes een beetje fruit rijden. Je kan je rijden, want ik ben net wijzakje. Nee, dan kom je er nooit meer uit. Nee, en dan ga ik een keer gewoon met Rijkswaterstaat. Die man zei gewoon rijden. Hij zei, je ziet het wel hoe ver je kunt. Maar je moet blijven rijden. Nou, dan ga ik al die dingen. En dan ga ik eigenlijk nooit vastzetten. En nog nooit? Nee, ik ga nooit vastzetten. Maar echt een goede trekker ervan. Ja, natuurlijk. PK vanzelf. Een mooie dikke John Deere vanzelf. Ja, een dikke John Deere. Een groene? Ja, zeker weten. Ja, prachtig. Maar ik verneem het wel. Je smiet er een kwartje in je vertellen. Lekker, maar mooi aan je voort. Het is eigenlijk heel logisch. Je hebt zoveel verhaal. Daar moet een boek over maken worden. En dat is dus Bart. Ja, dat is nou, hoe kwam je daar nou bij? Ja, ik hou wel van bijzondere dingen. En ik wil zeggen van... ja, dan betekent je dingen vroeger in die verhalen van die wijn. Dat zag ik in mijn boekschrijver, Adrien Bakker. Ik zei, we moeten een keer met de auto rijden. En mijn oudje, mijn vrouw rijden. Toen had ze met weven maar klaar. Ja, maar rijden dus en Adrien Bakker opnemen en schreeuwen en ik vertellen. Ja. Nou, en ik zou al gauw zien oudje net de hut rijden, want maar de trekker rijd ik maar een kilometer zingen. Precies. Dus, en dan mag je je verhaal kwijt kennen. Ja, maar dan ben je weer thuis voordat je het verhaal die in hebt. Dat moest niet. Dat ik zei van en zat we de hit misschien nou wel veel langer kennen, want ik zei dat ook niet wie was daar ook dan niet praten. Nou, dan betekent je gauw weer wat nice. Ja, tuurlijk. Ja, want wij van hier maar reden we naast die dik dit
nu mij erheen weer. Ja. En dan vertelde ik er al bij van, ja, een beetje heger als de terf van Hegebeint, daar versoepen je voor het net. Nee, precies. Nee, dat is altijd wat in balans. Ja, dat ja, is exact. ja. Maar jou zit er samen van dat we in mijn boek scrollen. Maar ja, die went het net naast. Hoe kwam je daar aan? Hoe kwam je erbij? Nou, ik hield er in mijn handen heeft daarvan, wie kan me daarbij helpen? Want en toen ik met hem in contact kwam, toen zei ik al van, ik ga wel 12 jaar waar ik kon beschrijven kleren. Nou, ik zei, ik heb het wat vermaaid. Nou, ik zei, dat doe ik niet. Hij zei, elk verhaal maar opnieuw opgenomen worden en verteld worden. En dan wordt het volspanner, zo stoot omschreven. Oh. Ja. Dus toen had hij het omschreven. En we hadden een stukje weer omlezen. Dan zitten we lang die beide in de knoop. Samen hoe is het verhaal. Ja, en wie het wel herkenbaar of had het nog wat smeuiger maken? Nee, die gewoon wel herkenbaar. Ja, het was smeuiger nogal. Ja. Nou heet het boek De Levensstoer van Gerben Visbeek. Ja. Dus De Levensstoer. Het is misschien, of ik denk de bot nee, maar dat is een dubbel, ken je dubbel opvatten. Nee, dubbeldik. Ik heb op een manier opvatten trouwens. Je doet mijn leven. Ja. Wat ik al beleefd heb. En dat is nogal wat. Dat is nogal wat, inderdaad. Ja, maar is het een dik boek? Beeld, daar staat er al her. Ja, nou, 275 bladzijden. Allemaal machtig. Ja. Maar ja, het mooie is van als je een boek uitgaan over je levensverhaal. Er kan altijd een deel 2 komen en een deel 3. Dus als je denkt van ik ben nog net uitverteld. Ja, dat ben ik niet. Ik ga nog wel een verhaal wat eigenlijk echt wel heel spannend is en wat bijzonder is. Maar dat wil ik nog net delen. Want, nee? Ja, nee. Kan je net vertellen wat het een beetje hoe gaat? Nou, ik hoor Friesland boven niks. Want ja, ik ben daar geboren en daar weet ik heel veel over van. Ja. En wie gewoon een bijzonder gebied, maar had je die bijzonderheid dan mag je het al beleef je, om zo maar te zeggen. Ja, dat mag je het mij maar. Ja, en doordat het zo'n bijzonder gebied kwam ik tegen al die bijzondere mensen voorbij. Ja, en ben die er nog? Of die ben er nog wel, maar ik wil zeggen, ik kan even wel innemen. En dat vond ik altijd een heel bijzondere man. En dat wil alleen het verven daar. Een echte Belger uit Sint-Anna. Ja, die praat geen Fries. Nee, Belts. Maar dat wie geen probleem. Dat kan ik wel volgen. Ik ken Fries en Nederlands, maar ik ken ook wel Belts volgen. Oh, ik wel. Want ja, nou neem je het zelf, want je praat hier Fries. Het boek is denk ik in uw tweede riekstaal, in het Nederlands. Dat is in grotendeel in het Nederlands. Alleen de gezegden die ben in het Fries. En de sterk was een paar langere zin. Ik was 5 jaar zin dit in het Fries ben. Ja. Maar over het algemeen dan is het in het Nederlands. En dat had ik nog een bijzonderheid. Want er staat al er staat wel een QR-code in. Ja. En die verwijst wij naar een filmpje. En dat is echt hartstikke bijzonder. Want dan zie je een filmpje van het bedrijf. Hoe ik voor werken, melken en scotzie en opdraaien en een ladewijn. Dan ga je eigenlijk de beelden bij het verhaal. Mooi het is hypermodern, maar hartstikke mooi. Ja. Het boek De Levensstoer van Gerben Visbeek. Er is vaartverkeer rond 1 september. Maar we kunnen ook online bestellen. www.pinnen.nl. Daar is het boek te koop. Nou, het leek op niet geweldig om te lezen. Dus ik zal hem sowieso bestellen. En ik hoop de meesten thuis dat die denken, nou die man is zo mooi verteld. Dat boek maar eens even lezen. Ja. Dank dat je even van blij hier naar de studio in je Westereen komen wonen. En een heel soort succes met jouw verhalen en de verkoop van jouw boek. Dank u wel. Jo, ik hartstikke bedankt en goede zending verder.